De andere kant. Het is Connor! Hier. Oh, lekker! Zoveel beter! Oh mijn god! Deze zit in zweet. Die ga ik weten! Dit is beter! Het blijft zo in het bloed. Echt niet aanraken. Nou, kijk eens. Luister eens. Nou zien jullie natuurlijk dat er die ingewanden eruit komen. En dat vinden jullie allemaal niet zo lekker. Ja? Ik heb hier veel verslaafd gezien. Zo, als hij er zo uitziet, ziet het er al heel anders uit. Zie je? Een beetje peper en zout erop. En dan kun je hem bakken of op de barbecue doen. Ik ga op de barbecue. Ja?